Zeeuwse overheden gaan eindelijk samen de klimaatverandering aanpakken, want maatregelen zijn broodnodig. Dat geldt natuurlijk helemaal voor Zeeland, dat meer dan waar ook geraakt wordt door zeespiegelstijging en tekort aan zoetwater. En verder in deze Zeeland nu. Vakantieparken uren zonder water en geen paarden, maar rennende kinderen. Goedenavond. Alles uit de kast voor meer zoet water nu het klimaat steeds droger wordt. En de natuur meer gebruiken om dijken veiliger te maken bij zeespiegelstijging. Dat willen alle overheden in de regio om Zeeland klimaatbestendig te maken. En op Schipholders zijn daarbij geen taboe meer. Het is gelukt om alle neuzen dezelfde kant op te krijgen. Waterschap, gemeente, provincie en ministeries hebben gezamenlijk een koers uitgezet om de klimaatproblemen het hoofd te bieden. Niet dat er al hele grote knopen zijn doorgehakt, maar er zijn uitgangspunten geformuleerd. Eerste beslissingen zijn nu genomen. Eén is dus om te zorgen dat zo lang mogelijk ook dit zoetwater meer beschikbaar blijft voor dit gebied, voor Krakzoommeer. En anderzijds om ook gewoon het zoetwater wat er valt, wat eigenlijk gewoon in de grond zit, dat we dat ook gewoon echt zo goed mogelijk benutten. Maar ook misschien wel zorgen dat wat er in de grond zit ook gewoon aangevuld wordt. Het Volkerak moet dus zo lang mogelijk een bron van zoet water blijven. En er komen meer innovatieve projecten om water te bufferen in de grond. Alles op alles om de landbouw zoveel mogelijk zoet water te geven. Op het moment in de winter, als er heel veel neerslag valt en je voert het niet af, dan kan je het wel gaan bufferen ook in de grond. Koen Verhoeven is de man die de 30 overheden, verenigd in het samenwerkingsverband Zuidwestelijke Delta, langzaam naar onvermijdelijke beslissingen navigeert. Over zoet water voor de landbouw en over bredere dijken tegen de zeespiegelstijging. Als het gaat om de waterveiligheid willen we echt gewoon de samenwerking met de natuur verder onderzoeken. Hè? Dus kijken van waar kunnen we de waterveiligheid combineren met oplossingen voor natuurontwikkeling. Meer gebruik maken dus van de schorren die de dijken beschermen en meegroeien met de zeespiegel. Ook aan de binnenkant van de dijk, zodat er brede zones ontstaan. Bijvoorbeeld met de opslippolders. En dat is echt de bedoeling om de lijnen die we nu hebben als dijken te gaan verkennen van op welke plekken kan je ook van die lijnen zones maken. En dat is aan de buitenkant en dat is aan de binnenkant. En rond de Westerschelde is in ieder geval op dit moment de locatie waar dat het meest urgent is. Waar ook de meeste mogelijkheden zijn. Maar dat gaan we ook breder verkennen voor de hele delta. En dat is iets wat we de komende 6 jaar met elkaar gaan onderzoeken. Bredere dijken met schorren blijken goed voor de veiligheid. Dat is te zien bij Saaftingen, waar de schorren inmiddels meer dan 3 meter boven NAP liggen. De schorren zijn ook gunstig voor de natuur, voor de waterkwaliteit en voor de visserij. Bredere dijkzones kosten wel meer ruimte. En we weten in Zeeland dat dat best een discussiepunt is. Hè, maar aan de andere kant moet je ook goed nadenken over de verre toekomst en kijken hoe je je gebied veilig kan houden en toekomstbestendig kan houden. En dan is dit één van de opties. Het wordt wel de grote verbouwing van Nederland genoemd, want door de klimaatverandering zijn er zo ontzettend veel maatregelen nodig. En dat geldt natuurlijk helemaal voor Zeeland, dat meer dan waar ook geraakt wordt door zeespiegelstijging en tekort aan zoetwater. Stap voor stap zie je dat nu de eerste besluiten worden gemaakt. Net met dit mooie weer zaten mensen in onze provincie vandaag urenlang zonder water. In Vlissingen zaten zo'n 25 huishoudens en een hotel zonder water door een gesprongen leiding. In Burghaamstede ging het om 2 vakantieparken van Landal. Vlakbij deze parken ging het mis met een waterleiding en medewerkers van Evides kwamen eraan te pas om deze te repareren. Volgens een woordvoerder van het drinkwaterbedrijf is het water na de reparatie gewoon weer te gebruiken en is een preventief kookadvies niet aan de orde. Dat geldt alleen als er vuil in de waterleiding terecht is gekomen. De waterstoring in Burghaamstede is inmiddels opgelost. In Vlissingen gaat dat naar verwachting nog tot 1:00 vanavond duren. De snelheidslimiet op de N290 bij Terholen blijft toch staan op 50 km per uur voorlopig, in plaats van 80. De lagere snelheid werd ingesteld na het fatale ongeluk daar in de bocht van de weg, toen een schoolklas uit Axel werd aangereden waarbij 4 doden vielen.
Veel mensen kwamen daarna bloemen of knuffels leggen en dat zorgde voor drukte op de plek. Nadat de herdenkingsplek was opgeruimd, zou de maximumsnelheid weer naar 80 km per uur gaan. Maar vanuit de Provinciale Staten van Zeeland is aangedrongen om de snelheid toch voorlopig op 50 te houden, totdat er meer duidelijkheid is over de oorzaak van het ongeluk. Na jaren voorbereiding gaat het na deze zomervakantie dan toch echt beginnen. De verbouwing om 2 vestigingen van het Reinaert College in Hulst samen te voegen. Op de locatie aan de Zoutenstraat. Nu heeft het Reinaert College ook nog een gebouw aan de Gildestraat. Maar volgens de school is het beter als alle leerlingen samen in 1 gebouw zitten. Met de uitbreiding is 23 miljoen euro gemoeid. En tijdens de verbouwing gaan de lessen aan de Zoutenstraat gewoon door. De werkzaamheden moeten eind volgend jaar klaar zijn. Geen galopperende paarden, maar rennende kinderen. In Grijpskerken werd gestreden om de Zeeuwse titel Ring Lopen. Met een lans in de hand probeerden zo'n 100 jonge deelnemers kampioen te worden. Iedereen krijgt 30 beurten om de ring zoveel mogelijk te steken. En eigenlijk verschilt het niet zoveel van ringrijden. Je staat eigenlijk bij een baan en dan heb je een lans. Je hebt 2 verschillende lansen, een kleine en een grote. En dan mag je zelf kiezen en dan moet je proberen de ring te steken. Voor veel kinderen is het een sportieve start van de zomervakantie. Want alleen thuis achter de tv zitten is niet zo leuk. Je moet ook wat avontuur hebben. Ja, het is gewoon altijd heel gezellig. Ik hou gewoon van ringlopen. Ringrijden is sinds vorige maand immaterieel erfgoed geworden. En de organisatie hoopt met het Zeeuws kampioenschap Ringlopen nog meer jonge mensen enthousiast te maken voor deze sport. Ja, wij willen over 100, 200 jaar nog steeds dat het ringrijden bestaat. En ja, dan moet je het met de paplepel bij de kinderen ingieten. Dat is onze mening. Aan het einde van de middag zijn de beste ringlopers over. En die gaan niet met lege handen naar huis. Als jij vanmiddag Zeeuws kampioen wordt, dan krijg je een prachtige beker. En daarbij een sjerp waar als Zeeuws kampioen ringlopen die je mag houden. En als je een pollepel wint, dan waar je normaal gesproken bij het ringrijden een pollepel met een fles bessen of bramen krijgt, krijg je vandaag een pollepel met een fles cassis. Modeketen Omoda uit Zierikzee mag webshop Weekamp overnemen. Dat heeft de Autoriteit Consument en Markt, de ACM, bekendgemaakt. Hiermee is de overname die begin juni is aangekondigd nu formeel een feit. Door de combinatie van de 2 bedrijven ontstaat een van de grootste mode- en lifestylebedrijven van Nederland, met een gezamenlijke jaaromzet van zo'n 600 miljoen euro. Trimbelangen Midden-Zeeland speelt al dik 40 jaar een grote rol binnen een Zeeuwse wielrennen. Dat er nog steeds overal in de provincie koersen zijn, is vooral te danken aan deze organisatie. Die neemt namelijk de kleine comité's heel veel taken uit handen. De wielersport is sterk verankerd in Zeeland. Al sinds mensenheugenis zijn er in dorpen en omliggende polders zogenoemde kermiskoersen. Maar het aantal mensen dat die wil organiseren loopt terug. Lokale wielercomité's hebben het daardoor zwaar. Trimbelangen Midden-Zeeland biedt uitkomst, zoals hier bij de Ronde van Noord-Beveland. We zijn complementair aan elkaar. De plaatselijke comité's die organiseren, die zorgen voor de afzetting, die zorgen voor de jurybus, die zorgen voor sponsoren. En wij zijn aanvullend in de zin van dat we de inschrijving verzorgen, de jurering verzorgen en de uitslagen. Als iedereen een klein beetje doet, dan kun je een prachtige organisatie neerzetten. Maar dan moet je met z'n allen wel iets willen doen. Ja, want als dat niet zo zou zijn, dan bloedt het gewoon dood? Ja, dan kunnen wij geen koers organiseren. Want dan moet je ook nog een keer juryleden gaan opleiden of gaan leveren. En dan moet je tijdwaarneming doen. En dan moet je videocamera's voor de fotofinish. Ja, dat krijg je allemaal niet meer rond, hè. TMZ biedt zo aantrekkelijk mogelijke wedstrijden aan voor verschillende niveaus. Er is plek voor zowel beginnende coureurs als gevorderde amateurs. Maar wat pijnlijk is voor de organisaties, de belangstelling loopt terug. Pelotons worden steeds kleiner. Er is heel veel keuze. Je hebt natuurlijk de keuze in principe van de toertochten die gewoon georganiseerd worden. Het gravelrijden wat gedaan wordt. Mensen die heel makkelijk nu naar het buitenland gaan op de fiets en die fietsvakanties doen. Dus daar hebben we wel een beetje mee te maken, ja. Gelukkig zijn er ook nog een heleboel jongens en meisjes die kiezen voor de wedstrijdsport. Het is gewoon lokaal, je kent alle renners eigenlijk. En op een grote koers is het vaak wat gecontroleerder en hier is het gewoon vanaf de eerste ronde gewoon vol gas. En dan, ja, dat is eigenlijk gewoon spelletjes spelen. Maar het is gewoon diep gaan hier zo. Ja, is het niveau nog steeds best wel hoog dus? Ja, zeker. Zeker. Als je ziet,
We reden afgelopen keer in de Hulstreven 46,5 gemiddeld. En nu ook zag ik weer 45 gemiddeld. Dus ja, niveau is hier zeker hoog. En dus doet Trim Belangen Midden-Zeeland er alles aan om die koersen te behouden. Hoe klein ze soms ook zijn. Ze zijn in principe hartstikke leuk, gezellig. Je ziet het ook hier in Westerkerken dat toch wel een sprake is van een redelijke ambiance. We hebben nog een paar kermiskoersen, Henkensand, Kruiningen, Kwadendamme. Dat zijn allemaal koersen die kleinschalig zijn, rondjes rond de kerk en die eigenlijk hartstikke gezellig zijn en die toch wat reuring geven in de dorpen die het organiseert. Dus ik zou zeggen, iedereen kom gewoon lekker TMZ-koersen rijden. Want gevuld peloton is altijd leuker. Er zijn nog enkele TMZ-wedstrijden deze zomer, onder meer in Kwadendamme en Goes. Het blijft zonnig in Zeeland, al was er wel een beetje sluierbewolking bij een soms krachtige noordelijke wind. Maar het was opnieuw warm dus, 25 tot 28 graden in de wind aan het water, tot 30 of 31 graden in Zeeuws-Vlaanderen. En ook morgen is het zonnig met soms wel wat meer wolkenvelden. Maximum morgen lopen uiteen van 26 tot 32 graden, iets minder wind dan vandaag, windkracht 3 tot 5. En ook na morgen is het nog volop zomer. Straks meer daarover van weerman Jules. En tot zover deze Zeeland Nu. Nog een hele fijne maandagavond en tot morgen.